Als je denkt aan België, dan denk je aan... frietjes. Bier. Dank u wel. Chocolade. Vandaag gaan we het hebben over Leonidas, maar daarvoor keren we terug naar de studio. This is Sparta. Misschien dat sommigen onder jullie deze zin herkennen uit een bepaalde film gebaseerd op een bepaalde comic. Nu, vandaag gaan we dieper inzoomen op een legendarische figuur, afstammeling van Heracles of Hercules, meer bepaald koning Leonidas. En daarvoor keren we terug in de tijd naar het jaartal 480 voor Christus en bekijken we de slag van Thermopylae even naderbij. So let's get down to business! We starten dit verhaal met de woorden van het orakel in Delphi, vastgelegd door de vader van de geschiedschrijving, Herodotus. Jullie bewoners van Sparta, waar rijen zo ruim kunnen dansen, weet dat je grote en roemrijke stad door de telgen van Perseus grondig verwoest wordt. Of stel dat dit niet gaat gebeuren, dan zal Laconie Heracles nazaat, haar koning betreuren. Nooit zal de kracht van de stieren of machtige leeuwen hem stuiten, vechten op leven en dood met de kracht die Zeus hem verleend heeft. Rust vindt hij pas als de stad of de koning aan stukken gescheurd is. Daar stonden de Grieken onder leiding van hun koning, Leonidas van Sparta, tegenover de overweldigende krachten van de Perzische koning Xerxes. Het was een conflict dat niet alleen de strijd tussen de volken symboliseerde, maar ook de ontembare geest van moed en opoffering die de Griekse wereld doordrong. Xerxes was verbaasd door het kleine aantal Griekse soldaten dat hem trotseerde en bood hen een kans op overgave. Hij gaf de Grieken 4 dagen de tijd om zich terug te trekken in de hoop dat ze zouden bezwijken onder de druk van zijn imposante leger. Maar de Grieken weigerden zich over te geven aan de tirannie van Xerxes. Met onverschrokken vastberadenheid en een gevoel van collectieve plicht beantwoordde Leonidas de dreiging met de woorden: Molon labe, kom ze maar halen. De Grieken hadden zich verenigd in een compacte formatie genaamd de phalanx. Deze impenetrabele muur van schilden en lansen vormde een ondoordringbare barrière voor de Perzische infanteristen. Hoewel de phalanx niet bepaald wendbaar was, was de strategische locatie in de bergpas hun grootste bondgenoot, want het dwong de Perzen om een frontale aanval uit te voeren terwijl hun numerieke overmacht nutteloos bleek in deze krappe doorgang. De Perzische elitesoldaten, de onsterfelijken, werden meedogenloos geconfronteerd met de moedige Griekse verdedigers. Ondanks herhaalde pogingen slaagden ze er niet in om de onwankelbare linies van de phalanx te doorbreken. Xerxes' beslissing om in geïsoleerde groepen aan te vallen in plaats van als één geheel speelde in het voordeel van de Grieken. De zwaar bewapende Spartanen, bijgestaan door hun mede-Grieken, lieten een spoor van vernietiging achter onder de Perzische rangen. 2 dagen lang hielden ze stand, tot het moment dat Ephialtes, een verrader uit hun eigen midden, de Perzen de weg wees rond te pas. De 10.000 onsterfelijken marcheerden ongehinderd omdat de stad Phokis onbeschermd was achtergelaten. De Perzen die ooit zo onoverwinnelijk leken, waren geconfronteerd met een nieuwe realiteit. Een heldhaftig en vastberaden Grieks verzet dat hun aanval tartte. Toen Leonidas het dreigende gevaar begreep, nam hij een dapper besluit. Hij stuurde de andere Grieken weg om te vechten voor hun toekomst, terwijl hij met zijn 300 Spartanen dapper stand hield bij Thermopylae. Zijn motieven waren diep geworteld in de overtuiging dat zijn opoffering een kans bood voor de overleving van zijn volk. Het beroemde orakel van Delphi en de legendarische uitspraak: kom terug met dit schild of erop, wezen op zijn vastberadenheid om ofwel te overwinnen of te sterven in de strijd. Uiteindelijk, na dagen van onverzettelijke strijd, sneuvelden de meesten van de Spartanen, waaronder koning Leonidas zelf.
Hun moed en vastberadenheid inspireerden niet alleen hun medegrieken, maar ook de wereld. De Perzen, boos en beschaamd over de weerstand die ze hadden ondervonden, onthoofden en kruisigden het lichaam van Leonidas. Deze brute daad stond in schril contrast met de eervolle behandeling die normaal aan dappere strijders werd gegeven. Hoewel de slag bij Thermopylae misschien geen beslissende militaire wending veroorzaakte, veranderde het de loop van de geschiedenis. Het was een symbool van onbevreesde opoffering. Een collectieve weerstand tegen een overweldigende macht. Ter ere van degenen die hun leven gaven werden monumenten opgericht, waaronder een stenen leeuw ter nagedachtenis aan Leonidas en zijn Spartanen, evenals een ontroerend beeld ter ere van de Thespiërs. Het verhaal van Thermopylae blijft een tijdloos eerbetoon aan de menselijke vastberadenheid in het licht van uitdagingen en is een inspiratie voor de generaties die volgen. De herinnering van moed en opoffering zal altijd een blijvend symbool zijn van de grenzeloze kracht van de menselijke geest. De slag bij Thermopylae was misschien wel een kleine gebeurtenis, maar heeft een hele grote impact gehad op hoe dat wij de Griekse wereld vandaag de dag bekijken. De moed en de vastberadenheid van deze dappere strijders uit de historische landstreek Laconië, waar de lambda op hun schild naar verwijst, zullen voor altijd blijven voortleven in deze laconische of gevatte uitspraken. Toen men aan een Spartaanse koning vroeg waarom dat Sparta geen muren had, antwoordde hij door te wijzen naar de soldaten en zei: "Dit zijn Sparta's muren en de grenzen zijn de punten van hun speren." En op de vooravond van de strijd vroeg men aan de dappersten der Spartanen of men niet bang was van de Perzen hun overmacht en het feit dat de boogschutters hun pijlen de zon zouden verduisteren. En daarop antwoordde deze Spartaan: "Mooi, dan vechten we in de schaduw." Bedankt voor het luisteren naar deze shortcast. Wat denken jullie zelf over deze kaart en verwijzen? Laat het ons zeker weten. Heb je zelf nog leuke weetjes, interessante aanvullingen, foto's op locatie of een uitgesproken mening over deze kaart? Twijfel dan niet om deze te laten weten in de comments. Dus duw op die subscribe button en tot de volgende talk. Ding ding ding, we hebben een winnaar, dames en heren. Mark Timmermans 6779. Gilgamesh komt jouw richting uit.